Museum het Ruud Wiersmahuis in Bedaat is na jaren een restauratie. De boetenkant van het gebouw raffelde langzaam maar zeker aan en begint aardig zuurig te worden. Een nieuwe vaarwelaag mist je het net. Midden in deze coronatijd is het opkalevater in begoen. Voor de stichting is het net per se een minmoment. Wij zijn vorig jaar een beetje wat vanuit gegaan, daar we dus in het voorjaar over iepen zo'n in dit jaar. Nou, het lijkt er nog net op dat we maar kwarten binnen een paar weken iepen gaan. Meestens is het om bij 1 april dat we iepen gaan. Nou, dat rijden we net 1 mei, maar we echt nog zien. Dus het is nou mooi de tijd dat de schilders in alle rust loskennen. En dan ben wij er klaar voor. En als het goed schilder is, dan kunnen we de bezoekers ook weer welkomeren. Het gebouw wordt samenmaken hoe het Ruud Wiersma in 1980 zelfs varen we had. Als eerbetoon aan de inhuldiging van koningin Beatrix. En toen had hij deze kleurtjes betoogd. Het is dan rood, wit en blauw van de vlaggen. Nou, dat oranje van het Koningshuis. En ja, dat was natuurlijk graag zo hard, omdat het wel heel specifiek is. Dus ja, dat is best wel heel bijzonder. Ja, dat inderdaad. Financiële zwaargen ben er op dit stuit nog net. De stichting leeft vooral op vrijwilligers. Wij hebben vorig jaar van de gemeente Noord-East-Friesland hebben een bijdrage gekregen, substantieel. En wij hebben daar hier een redelijk zuinig geweest, maar het uitgaan van centen. Dus als wij het net rijden, nou dan rijdt Noord het net. Voor deze klus is een schildersbedrijf uit Dokkum kezen. Het bedrijf is specialiseren in het opknappen van musea. En daar binnen ze zelfs voor registreren. De schilders maken net vaak zo'n soort kleurrijke klussen mee. Daarom is dit voor hen echt wel bijzonder. Wij maken dat natuurlijk mee. De moorden moeten verven worden, de gezien moeten verven worden. Nou, en dat ben in je gezien, er zit wel 3-4 kleurtjes onder. Ja, meestal is het in je kleur. Ja, en dat is natuurlijk geen net zo, omdat het wel heel apart is.